De skeer van de grote brandjuster onder Saturnus op het Heerenveen rent in de miljoenen euro's. Dat blijkt uit een eerste analyse van verzekerders die de skeer beoordeeld hebben. De uitslaande brand is ontstaan in een van de vrachtwijnen die op het industrieterrein stienen. Een groep sponsoren en fans van Sportclub Heerenveen houdt het stiftingsbestuur van de club ontvreed het hier om op te houden met het nevens haar een onafhankelijke onderzoek dat Paul Nobelen docht naar de onrecht binnen de organisatie. Het comité maakt dat juster bekend op een bijeenkomst. Het wil dat de gemeente, supporters en sponsoren het onderzoek uitvieren. Bad dat net, dan volg je er acties. De gemeente Frensitteradiel wil Sporthal de Treien verkeerpje. Het gebouw en de exploitatie kost de gemeente te volle geld en daarom wordt zoen naar privatisering. Wel wordt eerst uitzocht wat het budget kind voor het personeel van de Treien en de sportvereniging stiet van de accommodatie gebroekmeidje. Na een restauratie is van de maand de oude Amerikaanse wienmoeder bij het Sjerkwerd werd te plak zet. Onderdelen van het monument binnen hersteld en een tal is nijmakken. Mijn kraan binnen de zwieren onderdelen weer op haar plak hongen. Tak om wieken zult de moeder ek weer wetter melen. Joen en vannacht flinke opklarings en temperaturen om de 100 graden heen. Morgen te zinnen en wordt het jongetje of 20 graden, dat bij een meer zwakke westenwind.